Welcome. This is the energy vibration Lezing for the sun, moon en rising. Weegschaal mensen. Het is de tweede week van Augustus 2017. En de week begint from the 7th tot en met de 13th. Oké. Als je gaat even kijken, de week is de energy vibration van de geliefde. En de geliefde is een waterenergie en de zodiac energy is vuur. Dus voor jullie zijn luchtmensen. En wat gebeurt hier? Het wordt een week van die end van een bepaalde situatie in je leven, dat soort of thing. En te beginnen van iets veel beter en beter. Daar is een situatie en een scenario dat veel mensen zal iets kwijtraken, dat soort of ding, maar misschien is het iets klein. Daar zijn conflict met die energy vibration van de vis, de crave of de scorpionnetje, that sort of a thing. The energy vibration van de vis, de scorpion, moeder of vader, as you have the energy vibration, your father is of a water sign, which is a fish, the scorpionnetje, and the crave of your mother. Het is een week wanneer je gaat even connect met ze. En whatever de situatie is, dat wordt gereinigd, oké? En genezen komt binnen. Dus dan ga je even verder en we bekijken maandag. Maandag is een dag. En deze week is over werk. En als work can study ook. En ik kan ook als je bent gewoon thuis en gepensioneerd. Dit is een week van werk op maandag. En dit is best wel goed, omdat je krijgt wel een kleine cadeau of je geeft wel. Want de 6 van Pentacles kan dat je krijgt of je geven. Dus misschien ga je ergens iemand helpen met zijn huishoud of dat soort of ding. Of even boodschappen doen voor iemand. Of iemand neem je uit om een kop koffie en een bakje, stukje taart of zo. Maar deze energie is goed voor de mensen die is op zijn werk en dat soort of ding. Misschien krijg je best wel iemand is jaardag of dat soort of dingen. Dat is ook goed. Maar ik ken dat je geeft of je krijgt een kleine cadeau van iemand in deze op maandag. En dit is best wel goed. Oké. Als we gaan even verder. Op dinsdag hebben wij de zegwagen. En de zegwagen is goed vanwege doordat daar is een situatie. En voor sommige mensen de zegwagen brak je uit op een situatie. Dus je triomft weglopen van een situatie. En van ons, het kan dat deze koning komt jou om te helpen. Dus dit kan een situatie waar je vader zegt, kom, ik laat je helpen, ik help je met whatever. En dit is best wel goed. Deze energie op dinsdag is meer voor mensen tussen de leeftijd van 30 tot 55. Dat soort van energie voor dat soort van mensen. Voor de rest van de mensen, het is oké. Vanwege door whatever situatie is in je leven, je gaat echt positive outcomes van de situatie. Whatever de situatie dat je hebt mee te maken, daar komt echt een positive outcomes. Als we bekijken aan de kroon van je week, heb je mee te maken met conflict, maar niet jij direct. Het kan indirect dat je hebt mee te maken met conflict, maar de conflict dat je hebt mee te maken kan met jullie en je kinderen. Als je heeft iemand, een kind, dat is tussen de leeftijd van 18 tot 35 of misschien 16, dat zou de leeftijd 10 tot 35. En weet je hebt een beetje conflict met de kinderen. Dat kan voor sommige mensen heb je conflict op de workvloer, dat soort van situatie. Sommige mensen hebben het overal met andere mensen, ja, kleinigheid dingen in de verkeer, dat soort van dingen. Dus hou het rustig, alstublieft, whatever de situatie is, hou het rustig in deze week. Donderdag is een zeer positieve dag voor jullie.
Omdat donderdag heb je de 5 of Cups, de 5 of Buckle. En de 5 of Buckle is een kleine last, maar het is zo, het is al lang gebeurd met deze energie van deze kaart. En nou kijk je daar achter en nou dacht je, ja, maar nu heb ik de 10 van Buckle. Dus het is zeer leuk, whatever de situatie is. Je gaat echt zien, positieve situatie in je leven komen. En het maakt niet uit wat je hebt verloren. En zie het gewoon als, ja, ik verloor de 5, maar ik krijg 2 keer dat. En zo is het. Als je geeft uit, dan wat je geeft uit, krijg je altijd 2 keer terug. Oké? En wat je verloren, krijg je altijd 2 keer wat je hebt verloren. Dus dit is zeer positief. Oké? Dus whatever de situatie is op donderdag, het wordt goed. Op vrijdag krijg je de 9 van Pentacles. Dit is zeer positief. En met 9 van Pentacles, whatever de situatie is, je krijgt dat er is een low energy dat probeer je teken te houden van je geld, maar het gaat niet lukken. En er is 2 energy vibration. En ik ken 1 van de doven dat kwam op. En ik ken 1 van jullie en 1 van buitenaf. Dus zorg hiervoor dat think positief, whatever de situatie is, dan realiseer je dat. Maakt niet uit wat het is. Vraag de universe een divine intervention in whatever situatie het is met je geld. Dus deze energie van de duivel kan gewoon weg uit je leven voor goed, oké? Als we gaan even verder, dan hebben we de 4 van Pentacles. En de 4 van Pentacles is een zeer positieve energie. De 4 van Pentacles is die energy vibration van de geliefde. En wat de situatie op zaterdag is dat voor sommige mensen je gaat even connecten met je partner. En jullie gaan even realiseren, we gaan minder uitgeven omdat we willen even op vakantie, we willen een nieuwe auto gaan kopen, we willen gaan verhuizen, we willen iets nieuws voor de huis, dat soort of ding. En dit is best wel goed, omdat wat jullie willen is dat jullie financiën gebalanceerd. Ik ken dat sommige mensen werkt voor een tijdje niet en nou begint ze maandag om te werken en je gaat even zien dat nou jullie financiën gaat uitbalanceren. En dat is best wel positief. Omdat meestal mensen hebben ruzie over geld en het is niet de moeite waard. Oké? Als we gaan even verder, we hebben de energy vibration van de koningin van de cups. En voor sommige mensen is dat deze vrouw heb je leven helemaal gepest. En the energy that comes in now, it is the energy vibration van the world. The energy van the world is here. En wat we doen met deze energy is dat we realiseren hoe belangrijk een bepaalde aspect is. Dat soms komen mensen in ons leven om gewoon chaos om te maken. En het is now behind us. And now the world gaat open up voor jou. En je gaat even zien hoe een bepaalde situatie moet gewoon de les hiervan leren. Whatever de situatie is, het was een les dat je moet leren. Dus als we kijken de eerste af van je week, en het is best wel een positieve week, het maakt niet uit, omdat je zit jezelf te beschermen van de dood, de dove. En whatever de situatie is, het is zeer een positieve week in liefde en werk of in connectie met studie en dat soort van dingen, studiefinanciering. Je probeert even geld, het is best wel goed. The energy of the number 7 wordt je energy vibration vanwege door dat er is zo 7 en 7, de nummer 7 en 6. De nummer 7 en 6 wordt je energy vibration voor deze week, oké? One of the last card, je krijgt de dove nogmaals, dus jij kan deze rol spelen of andere mensen zit deze rol in je leven om te spelen. Word voorzichtig hier aan. Vanwege doordat het wordt niet goed als mensen dat soort van rol spelen, omdat je krijgt het best wel terug. Laatste kaart wat ik heb is de dolphin. En dit is wel positief, een positieve
kaart omdat de dolphins, als je zwemt met de dolphins, die reinigen je energie. Als je luistert naar de dolphin, die geven je boodschappen ook. Dus het is de geklink van de geluid wat ze uitlaten. En dat geeft gewoon positive energy aan jou. Oké? Dus het wordt een goede week. Maakt niet uit, de energie van de duivel is gewoon je... sommige mensen emotie en sommige mensen proberen tegen jou om te werken, dat soort dingen. Maar het maakt niet uit, omdat het gaat ze niet lukken. Als je denkt, alles komt goed, alles komt positief. Ik vraag mijn gids om mij te helpen, dan heb ze geen... zijn energie is niet, of whoever de energie is niet dat krachtig. Oké? Dus ik wens jullie een fijne week.